Sjurrie, we hebben het uit naar het bootjesseizoen. Jawel. Vooral als het zo dit weer is, dat is het beste natuurlijk. Maar ja, deze boot, wij kunnen ook wel wat minder wind hebben. We hebben vrij veel bescherming, hè? Dus ja, we kunnen eigenlijk altijd wel weg. Of het moet heel slecht zijn, dan gaan we niet. En ben je nou eigenlijk weer een soort op het water te vinden? Jawel, ja. Wij varen eigenlijk wel van mei ongeveer tot en met september. En dan niet af en toe naar huis toe. Je hebt je verplichtingen, de kleinkinderen en de kinderen. Dus dan gaan we af en toe naar huis toe. Maar ja, dan gaan we toch weer lekker weg. En wat voor avontuur moet dit hier worden? Waar wil je al heen? Ik denk dat we dit jaar eerst naar Zeeland gaan. En dan als de drukte iets voorbij is, dat we dan weer naar de eilanden gaan. Dus de Friese eilanden. Hè. Waar het tijd voor na je gedien? Nee. Meisje Janneke hier, meisje deze scheen, hè? Die heb ik gewassen. En dan doe ik ze weer in een zak, plastic zak, en dan zet ik erop van de stuurhut, van de kamer, slaapkamer. Maar op een gegeven moment zijn we nou bezig, maar het klopt allemaal niet meer. Dus ik denk dat ik wat verkeerd heb gedaan. Te heet wasken. Ja, nou het was ze niet, maar met op de zak te zetten. Zo, die heb ik alweer veranderd. Dat is nou goed. En hebben je hem weer wat zin onder het bootjesseizoen? Oh, zeker, ja, boot heb ik altijd zin in. Want hoe lang varen we al, Klaas? Oh, 35 jaar. 35 jaar. En klopt het dat je hem kwartlinig in het boetelon ziet? Ja, dat klopt, ja. We zijn in januari in Turkije geweest. Prachtig mooi, daar komen we volle vaker. Oh ja, Griekenland, die landen zijn mooi goedkoop en daar moet je wijzen, hoor. We zijn ook al 6 keer geweest. In Griekenland gaan we ook wel heen, dat is ook heel mooi. En een keer naar de Algarve. En wie wilde nu net naar Erdogan, hè? maar klopt het dat je hem toch wel vrij abrupt weer omkwam binnen? Ja, dat moest wel, want zij wie hoe spannend. Dus je kon net met balwerken. Dan huilen dan ben je op vakantie, maar zo wil je ook niet vakantie vieren. Helaas, je moest weer erom. Ja. Nou ja, dat is dus lukt. Ja. En hoe gaat het nou met jou? Staden gaan een beetje beter, maar ik ben nog niet helemaal de oude. Nee. Hoe spannend? Ja. Hoe is dat zo kwam, wat ik vreeg je mij? Mijn moeder was, toen ze 70 was, eerder, maar toen is ze dement geworden. En dat heb ik steeds in mijn hoofd gehad als ik die leeftijd heb, want ik wou ook geen 70 worden, wat ik nu wel ben. Maar ik denk, ik moet geen 70 worden. Maar ja, je wordt het vanzelf wel. En dat heeft altijd wat in mijn hoofd gezeten. En ja, veel piekeren. Ze is bang dat ze dement wordt, dat is helemaal niet zo. Nee, maar ja, het zit in je holle, hè? Ja, het zit in je hoofd. Nou, wij wezen je hoe dan ook een prachtig mooie cimetier. Nou, ik hoop dat jullie er ook van mogen genieten vanzelf, hè? Ja. Goedemorgen. Is jouw duif net? Ja. Kijk maar, hè. De zonzij is zondag, dus 40 jaar is er hier nog. Hier is altijd sociaal. Hier is altijd best, nooit mensen in te maar ik ga nooit met mensen in aantroffen. Als er is nooit verkeerd wordt met mij man en zo. Een hele prettige samenwerking. Ja, dan gaat hij weer. Vrijheid, hè? Ja, je komt overal, van alle kanten uit. Dus, je praat er met de boeren even daar, de contacten wat, ja. Wat boeren praten soms, hè. Wordt waar. Als de kei wordt melken jouwen, zou ik zo zeggen. Melkprijzen, dan zijn we wat. De melk op heeft me net te vol hebben, dat is net te vallen.
kiepauto heb ik eerst wel reden, maar ja, dan ben je er altijd thuis, hè. Wie er niks te doen. Nou, dat vond ik niks. Nou, toen kwam dit werken, ja, dat is altijd werk. Ja, dan word je net brood. Ja, ik heb de vrije tijd wel, maar ja, je moet weekends ook werken. Van alles mooi maken, hè. Ja, van de pomperij op auto's en computers op auto's. Ja, in het begin weer net zo. En dan zijn we weg met een computer op de auto, dat wordt niks, wat maken we maar hier allemaal. Ja, nou word je het net weer kwijt. Het wordt steeds makkelijker. Hij kom je nou wel eens even tegen, hè? Mooi. Ja. Mooi, die meesten. Ja. En dan hier de vlaggen heel strak maken. Ja. Maar we hadden mooi netjes die in de vlaggen dan, hè? Super. Toch dit. Super. Ja, we hadden de vlaggen nu niet en we zijn 40 hier, dat is wel wat worden, hè? Het is een hele beste man, hij had een goed hart. Ja, als je maar de gelet hebt, als ze gelet is al de melk op helje, nou ja, dan dat de vrouwen die komen wat tussen. Ja. Als je de melk erin letten, maar dat is ook niet best, hoor. Kost yield en gaan we het al hier in de kook. Kun je net een winkel? Kunnen we het melken? De vrouw heeft net een winkel. Kun je naar de winkel in yield op? Ja. Ik zal die man even een foto zetten, maar ik zijn op een foto. Hoe leuk je me net uit? Maar dan wordt hobby ziek, ja. Nou, het wel wat klusjes te doen, dat zou wel, dat wel. Ja, wat tuinieren en wat schilderen, dat soort dingen worden. Ik wil dan niet in de week is ook nog even reden, willen we doen. Ja, nachts net meer. Ja, ik heb hem duidelijk zeggen. Nee, waarom nachts net? Nou, ik ga geen nacht doen, hè. Dat is nog wat minder.